In deze video laat ik zien welke verschillende kwasten en penselen er zijn en voor welke techniek je ze kunt gebruiken. Welkom bij Bijke Art. Bijke is mijn naam en Art, de kunsten, wil ik graag met jullie delen. En deze keer in de hoofdrol de penselen en kwasten. En daar zijn nogal heel veel verschillende soorten van. Voor elke techniek is er wel wat te vinden. En er is ook nog belangrijk op wat voor formaat je schildert. Op een heel klein stukje papier of op een groot doek. Dat maakt ook uit. Maar waar moet je op letten en waar begin je? Hier volgen 3 tips. De keuze van de haarsoort zegt veel over de schilderstechniek, maar ook over hoe je wilt dat je verf op papier of doek komt. Gelukkig zeggen de benamingen al heel veel. Begin ik bij de 2 hoofdgroepen, penselen en kwasten. Het woord penseel gebruik je als je het hebt over de zachtere haarsoorten en de fijnere schilderstechniek. En het woord kwast wordt gebruikt voor de grovere haarsoorten waar je mee een duidelijke penseelstreek in je verf terugvindt. Maar zo zijn er ook heel veel dierennamen. Voor de aquareltechniek worden matterharen en eekhoornhaar gebruikt, omdat die vacht heel veel vocht kan vasthouden. En voor de olieverftechniek kom je tegen runderhaar en varkenshaar. En dan heb je dus het verschil, voor welke kies je dan? Runderhaar is een zachtere haarsoort en daarmee schilder je dus gladdere oppervlaktes. Varkenshaar is een stuggere haarsoort en dan zie je je penseelstreek duidelijker terug in je verf. Voor acrylverf worden altijd al synthetische haren gebruikt, omdat acrylverf natuurlijke haarsoorten aantast. Maar er is goed nieuws voor heel het dierenrijk, want de fabrikanten hebben hun producten zo ver doorontwikkeld dat het niet meer nodig is om haren te gebruiken van dierlijke oorsprong. Dus dat is heel goed nieuws. Waarom nog wel het hele verhaal over het dierenrijk? Omdat je ze nog wel steeds tegenkomt. Bijvoorbeeld, dan staat er imitatie eekhoornhaar of eekhoornhaar met een vegan teken erachter. En dan weet je dus dat het om synthetisch haar gaat wat heel veel vocht kan opnemen en dus geschikt is voor aquareltechniek en allerlei inkten. Ja, en omdat het synthetisch is, ook voor acrylinkt. Een voorbeeld hiervan is de Cosmotop-serie van Da Vinci. En die hebben het heel slim aangepakt, vind ik, want die hebben de stelen gelijk mooi rood gelakt, zodat ze goed opvallen tussen alle andere synthetische penselen. En dan weet je dat je deze dus kan gebruiken voor allerlei nat-in-nat technieken. Kom ik nog even terug bij acrylverf. De kwasten en penselen die je daarvoor gebruikt zijn ook te gebruiken voor olieverf. Dus dat is handig, inzetbaar voor 2 technieken. En de haarsoorten komen in verschillende hardheden. Dit om het effect van runder- en varkenshaar na te bootsen. Alleen bij runder- en varkenshaar kon je duidelijk zien welke haarsoort je mee te maken had. En dat is bij synthetische haren moeilijker. Want ik heb hier 2 verschillende hardheden, maar dat kun je moeilijk op het oog zien. Dat kun je natuurlijk uittesten met een beetje verf, maar je kunt het ook doordat je op een oppervlakte zet en een beetje druk geeft, kun je ook al testen wat de weerstand is. Nu voel ik bij de bruine haren iets meer weerstand en dat betekent dus dat het een stugger haarsoort is en dat je een iets duidelijker penseelstreek in je verf zult zien. Wil je nu als beginnend schilder de mogelijkheid hebben om nog allerlei technieken uit te proberen, dan kun je ook deze aan de kant doen en eerst kiezen voor een set penselen die geschikt is voor alle technieken. Dit is bijvoorbeeld zo'n set van Daler & Rowney onder de naam Graduate. Ze vinden het zelf dus ook al heel geslaagd. En ik was er ook enthousiast over. Ik heb het uitgeprobeerd met verschillende technieken en het is inderdaad multi-inzetbaar. Dus handig als je of beginnend schilder bent of je werkt graag met mixed media. Nu hoor ik mijzelf soms praten
En dan lijkt het net alsof ik gesponsord word. Maar even voor de duidelijkheid, dat word ik dus niet. Ik ben zelf dan ook gewoon enthousiast als een fabrikant weer iets ontwikkelt wat werkt en dat je het mooi op je papier en doek krijgt. Maar dat even terzijde. Wat je nog verder ziet is dat je ook direct, als je zo'n set aanschaft, heel veel verschillende vormen kan uitproberen. En daar gaat ook de volgende tip over. Kom ik aan bij tip 2. Hoe de haren gekapt zijn is bepalend voor hoe je penseelstreek wordt weergegeven. De 2 meest voorkomende vormen zijn de ronde en de platte. Met een ronde vorm kun je prima lijnen maken en details weergeven. En door te variëren in druk wordt je lijn breder of smaller. Bij de platte vorm kun je heel goed vlakken mee maken en ook lijnen zetten. Maar die lijnen hebben dan een hele andere sfeer dan dat je dat met een rond penseel doet. Verder heb ik nog een kattentong. En dat is eigenlijk een plat penseel, maar dan met afgeronde hoeken moet ik zeggen. En die kattentong die wordt gebruikt voor botanisch schilderen. De bladeren, het heeft al een organische vorm doordat het ronder is. Sommige portretschilders werken hier ook heel graag mee, omdat het de plasticiteit sneller weergeeft. Heb ik hier nog een bescheiden model sleper. En ik zeg bescheiden, want ze zijn er wel veel langer te verkrijgen. Maar hier kun je in één schilderstreek een mooie grillige lijn mee maken. En dit is het modelletje afgeschuind. En die kun je gebruiken als je moet schilderen in een moeilijk hoekje. En het wordt ook gebruikt voor als je letters schildert. Deze vorm is dan heel handig omdat hij van heel smal naar breed kan gaan. Heb ik hier het waaierpenseel. En die wordt gebruikt om 2 kleuren in elkaar te laten overlopen. Maar ook om allerlei grassen mee weer te geven. En zelf gebruik ik hem heel graag om mee te spatten. Kom ik tot slot aan bij de spalter. Die zijn wederom te krijgen in verschillende breedtes en natuurlijk verschillende hardheden van haren. Deze zou ik willen betitelen als heel gemiddeld, maat 40 en ook een gemiddelde hardheid van haar, dus tussen de stug en zacht in. Heel geschikt voor allerlei klussen. Je doek gronderen, in de gesso zetten, wassingen mee maken, maar ik zet hem ook heel vaak in tijdens het schilderproces. Dus wil ik dan een groot vlak maken, dan pak ik de spalter erbij. Wat ook opvalt is de speciale vorm van de steel. En hoe verder dat nog van belang is, leg ik uit bij punt 3. Zeg ik korte steel versus lange steel, dan had er net zo goed kunnen staan zittend werken versus staand. Want werk je zittend, dan is de verhouding van de korte steel ten opzichte van je oog-handcoördinatie optimaal. Hoe ik dat doe, dat zie je bijvoorbeeld in de video Portret in Oost-Indisch Inkt. En daarvan zet ik alvast daar de link, maar die kun je ook terugvinden onder in de beschrijving. Voor werken dus met een lange steel verhuis ik nu naar de ezel. Als je staand gaat schilderen is het belangrijk om goed op je houding te letten. Hou je arm gestrekt en de steel losjes aan de uiteinden vast, zodat je kan gaan schilderen vanuit je pols. Dit is heel belangrijk om goed overzicht te houden over het papier of doek waarop je schildert. Nu kan ik mij voorstellen dat het eerst een beetje onwennig aanvoelt om je penseel of kwast zo te laten balanceren, maar daar is rekening mee gehouden bij de vormgeving van de steel, waar de balanspunt ligt. En dat is vooral goed te zien bij de grotere exemplaren. Daar heb ik hier een voorbeeld van. En dan zie je dat onder de huls het een soort buikvorm krijgt, een verbreding, en dan loopt het weer taps toe. Dat betekent dat als je hem dus losjes vasthoudt met gestrekte arm,
dat die goed in balans is. Leer je jezelf aan om op deze manier te schilderen, dan komt dat je resultaat zeker ten goede. Kort samengevat, let bij de aanschaf van je percelen en kwasten dus op het type haar, de vorm en de lengte van de steel. Maar let ook op de kwaliteit die je aanschaft. Want investeer je in de kwaliteit, dan kun je er jarenlang een goed gereedschap aan hebben. Maar dan moet je het wel goed onderhouden. En daarover heb ik ook een video gemaakt. Daarvan staat daar alvast de link. Moet je nu alle types die je voorbij hebt zien komen in deze video als beginnend schilder aanschaffen? Nou nee, dat is niet nodig om tot een goed resultaat te komen en om alvast flink te experimenteren. Ik heb hier een basisselectie gemaakt van een aantal ronde penselen en een aantal platte. En ik denk dat je hier al een heel eind mee komt. In de omschrijving onder deze video geef ik hierover alle informatie. Waar ik ook mee bezig ben is een video te ontwikkelen over alternatieve schildersmethoden. Dus het schilderen zonder penseel of kwast. En een groot voorbeeld van mij en wie mij daar ook in voorging al in de 17e eeuw is Rembrandt van Rijn. Van hem is namelijk bekend dat hij bij zijn zelfportretten de haren maakte door met de achterkant van zijn penseel de nog natte verf weg te schrapen. Dat leek wat op de gravurentechniek, de etstechniek, waarin hij ook een grootmeester was. Wil je blijven experimenteren en ontdekken en wil je dat samen met mij doen? Vergeet dan niet je te abonneren. En druk dan ook even op dat belletje ernaast, want dan krijg je elke keer een melding als ik een nieuwe video online zet. Dat is wel zo handig. Voor nu, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.